Hi, leuk dat je kijkt. Vandaag wilde ik je laten zien hoe ik een paperbag album gemaakt heb. En ik heb dat gemaakt van het Twitter Padded design papier. En dat ziet er zo uit. Hier heb je verschillende tags. Een hoe heet dat? De bottle cap. Sizzlets heb ik hiervoor gebruikt. Hier ook weer sizzlets voor gebruikt. En dit is dan de paperbag zelf. Hier kan je fotomats in stoppen. Dus hier kunnen ook weer foto's in. Of een stukje om je journaling op kwijt te kunnen. Hier aan de linkerkant zit weer een pocket. Dus er kunnen ook weer fotomats of tags in. Ik ben nog niet helemaal klaar met het versieren. En hier ook weer, zoals deze fotomats heb ik nog niet versierd. In het midden zie je hier aan beide kanten een pocket. En die pocket is ook echt onderdeel van de zak. Dus ook weer de buitenkant. Dus zelfs als deze kant van de zak is dat deze kant ook. En aan deze kant ook. Dan heb je hier de grote zak weer. En hier heb ik ook een pocket gemaakt waar een foto achter kan. En hier heb ik weer een pocket aan de linker of aan de rechterkant. Met weer verschillende tags. En overigens heb ik deze tags gemaakt met deze met de window framelits. En deze met de oval collection framelits. En die heb ik dus halverwege gestanst. Dus niet helemaal door. Maar alleen het randje. En ik heb een filmpje over hoe ik laat zien hoe ik dat doe. Dus die zal ik ook even linken in de beschrijving. Hier weer een zak. En ik kan hier een foto in. En dit is een fotomat ook. Dus hier kan ook weer. Of tenminste, een pocket. En hier die bloemetjes van de flower trim. Als je deze bloemen leuk vindt, ze zijn nog tot en met 30 juni verkrijgbaar. Dus ja. En hier ook weer een tag. En dat is het einde van het album alweer. Het album zit zo met een harmonica-schaar, of hoe heet het, harmonica-binding in elkaar. Dus dat geeft ook de mogelijkheid aan de zakken om gevuld te worden en om lekker breed op te zetten. Uit te kunnen zetten. En dit zijn dan die paperbags. Nou, ik ga je laten zien hoe ik het gemaakt heb. En ik heb dat gemaakt van deze papieren zakken. Iedereen kent wel, hè, die algemene lunchbags. Ze komen hier met zo'n opening. En dit zijn die papieren zakken. Daar heb ik er 5 van gebruikt. Om dit album maken, om de album te maken. Je kunt er natuurlijk ook 7 gebruiken of 9 of nog meer. Maar altijd een oneven nummer, omdat je in het midden die zak nodig hebt die aan 2 pockets zit. Dus ik ga er 1 apart leggen voor de middenkant. En dan gaan we deze allemaal even netjes aanzetten. En wat bedoel ik met aanzetten? Dus met je boomfolder alle hoeken gewoon even glad maken. Zorg dat er een goede vouw in zit. Zodat ze zo plat mogelijk zijn. Wat ik vervolgens ga doen is ik ga met een lijmroller hier de zijkanten dichtlijmen. En waarom doe ik dat? Op het moment dat je deze kant niet dichtlijmt, dan kan die zak heel ver open. Dat wil ik niet. Ik wil dat hij wat minder ver open kan. Dus zoals je ziet, door dit stuk dicht te lijmen, kan hij gewoon wat minder ver open. Zo. Wat ik vervolgens bij alle 4 de zakken doe, dus met uitzondering van de zak in het midden, is dat ik deze onderkant strak tegen deze zak vouw. En even aanzetten, zodat de vouw duidelijk wordt met de boomfolder.
Wat ik vervolgens ga doen, is ik ga zorgen dat deze kant 6 inches wordt of 15 centimeter. Dus ik pak mijn snijmachine erbij. En ik wil deze kant dus altijd goed hebben liggen. Dus ik doe deze kant altijd op de 15 centimeter mark. En dan snij ik een stuk af. Oké, we hebben ze allemaal afgesneden. Wat ik vervolgens ga doen, is dat ik deze kant nog even met de lijmroller ga dichtplakken. Deze kant van de flap vormt de pocket aan de andere kant van de pagina. Dus de pagina's gaan als volgt aan elkaar. Dus deze flap komt hier aan en die vormt dan hier een pocket. Dus wat ik hiervoor moet doen, is ik moet aan deze kant en aan deze kant sticky strip bevestigen. Nou, waarom doe ik dit met sticky strip en niet met die lijmroller? Omdat dit ook de binding van je boekje gaat zijn. Dus dit moet echt een stevige binding hebben en een, stevig vastzitten. Wat ik daarnaast ook ga doen, is dat ik met sticky strip niet geheel hier aan de rand plak. Waarom niet? Omdat de rand van het boekje, dat is hier die rug, die moet wat ruimte hebben om uit elkaar te kunnen gaan staan. Want je gaat je boekje natuurlijk vullen met allerlei embellishments. Hè. Hier komen nog foto's bij, hier komen nog allerlei fotomats bij, nog journaling bij. Dus dit boekje gaat veel dikker zijn straks dan dat het nu is. En op het moment dat je daar dus direct aan de rand je sticky strip bevestigt, gaat het zo staan. Nou, dat willen we niet. We willen het echt wat ruimte geven. Dus vandaar dat we een halve centimeter van de rand sticky strip bevestigen. Dat luistert niet zo heel erg nauw. Als je hem nog dikker wil, doe je een centimeter. Oké, dus wat ik hier gedaan heb, is ik heb aan deze kant die flap bevestigd. Of deze kant moet ik zeggen. Dus ik heb aan deze kant die flap bevestigd. En ik heb hier wat ruimte overgelaten met die sticky strip. Dit heb ik ook voor de andere pagina's gedaan. Precies op dezelfde manier. Dus dat zijn deze twee pagina's. Ook hier weer een flap. Hier een pocket. En hier gewoon een enkele pagina. Nou, deze twee pagina's vormen aan deze kant de kant met de voorkant van de kaft. En aan deze kant de kant met de achterkant van de kaft. Dus deze zit zo. Dan hebben we hier dus de pocket aan de kaftkant. De eerste pagina. Tweede pagina met een pocket. Derde pagina. Vierde pagina. En hier moet het dus nog aan elkaar. Dus hier heb ik die vijfde zak voor nodig. Nou. Wat heb ik met die vijfde zak gedaan? Dat is deze. Hier heb ik eerst de onderkant van afgesneden. En vervolgens heb ik hem precies 15 centimeter gemaakt. En dat is ook de afmeting dat ik dit heb afgesneden. Dus deze passen dan ook weer precies op elkaar. Maar die hoeven niet op elkaar, want dit wordt een middenstuk, een bindstuk. Dus ik heb aan deze kant hier de bodem afgesneden. En ik heb aan deze kant hier de top afgesneden, zodat ik deze kant precies 15 centimeter heb gemaakt. Hier heb ik ook opnieuw weer de zijkanten van de zak dichtgetaped met de lijmroller. En ik heb hem doormiddel gevouwen. Hier zie je al sticky strip bevestigd. Dat ga ik ook even aan de andere kant doen. Want ook deze pagina, dit vormt een bindpagina in het midden van het boekje. Dus ook deze pagina moet je een halve centimeter van de rand plakken. Deze kant. Die zijkanten doe ik uiteraard wel strak tegen de kant aan, opdat je zoveel mogelijk ruimte hebt voor je pocket natuurlijk.
dat sticky strip zet ik even aan met mijn boomfolder. Dat doe ik dat de sticky strip handig blijft zitten op de zak. Maar ook opdat het plastic wat sneller loskomt van het plakgedeelte. En zo. Dan haal ik één kant los en de andere kant laat ik nog even zitten. En dan pak ik een van die middenpagina's erbij. En dan lijn ik deze ook weer ruggen tegen elkaar. Die zijkanten. En dan heb ik hier een pocket, maar ook hier een pocket. Dus dat zijn er twee. Dan gaan we het hele boekje aan elkaar bevestigen. Ja, en dit plakt dus, dit is even een gefriemel. Dus deze kanten op elkaar, deze kanten op elkaar. Zo. Dan geldt ook voor deze flappen. Een halve centimeter van de rand. En dan heb je hem. De eerste, de pocket voor aan de kaft. Hier een pocket. Hier twee pockets. Omdat dit die zak vormt. En dan aan deze kant een pocket. En ook weer aan deze kant een pocket. En natuurlijk de zak zelf ook. Wat ik vervolgens gedaan heb, is ik heb hier twee stukken cardboard genomen. Het is gewoon dik karton. Dat heb ik bekleed met designpapier. En dat heb ik helemaal bekleed voordat ik het, de zak, de pagina van de albums erop plakte. Dus deze kun je gewoon helemaal afmaken. Ik heb hem aan de randen geïnkt met crumb cake. En dan is het een kwestie van de albums of de pagina's erin plakken. Dus dan plak je hier deze aan die kant vast. Deze twee stukken cardstock. Ik weet niet of je het goed kunt zien hier. Ik zal even zo leggen. Die leg je dan zo strak tegen elkaar aan. En dan bevestig je de album of de pagina erop. Je ziet, hij wil een beetje overlappen, maar dat geeft niet. Dus je ziet ook dat hij gewoon plat kan blijven liggen. En de pagina's zelf, die bevestig je dus niet helemaal direct aan de rand. Want je ziet dat er hier een klein stukje over is. En dat is aan alle kanten over. Dus je cardboard is altijd groter dan je album zelf. Nou, ik hoop dat je hem leuk vindt. Mocht je vragen hebben heb je vragen over het bekleden van het cardboard, dan kan ik je dat uiteraard ook een andere keer laten zien. Mocht je dit designpapier ook willen bestellen, het is de Twitter Padded designpapier serie. Die is nog tot 30 juni verkrijgbaar, dus alleen deze maand nog. Dus mocht je hier ook een boekje van willen maken, dan kun je dat nog bestellen. Ik hoop dat je hem leuk vindt. Heb je vragen, mail naar stempenseel@gmail.com. Wil je de producten bestellen, kun je daar uiteraard ook terecht.